Het favoriete taartje smaak van prinses Beatrix is Schwarzwälder Kirsch. Dus die hebben we nagebootst in de bonbon. Dus we hebben hier een gelei gemaakt van zure kers. Daarna komt een stukje geconfijt kers komt erop. Hier van een speciale chocolade, dat is een hele bittere chocolade, hebben we ook een vulling gemaakt. Cacaokernen, geroosterde cacaoboontjes voor de extra bite. En dan een vulling met slagroom met de kirsch. Dus die gaan we straks opbouwen en dan is de bonbon klaar. Wat is nou het meest moeilijke in dit bonbonnetje? Er zitten verschillende laagjes in. Je moet ook goed uitkomen, want de bonbon mag natuurlijk niet te vol zitten. Dus het laagje met kers, er zit een stukje kers in. Het chocoladelaagje wat ik zojuist heb ingespoten. Nu gaan er een beetje krokantjes in van de cacaokernen, de geroosterde cacaoboontjes. Is een beetje voor de bittere smaak? Ja, en dan een beetje een bite in die bonbon te krijgen. En dan gaan we zo meteen afvullen met de slagroom met de kirsch. Een klein beetje alcohol en dan is die bijna klaar. Kijk, dit zijn ze. De koninklijke bonbons voor prinses Beatrix.